Kapitel 3. Dat is nicht de Bootschoft. Een paar jaar terug vroeg een vrouw mij als ik weer ervoor am hospital bezeken. Ik weer bezaningslos en had maar een paar dagen te leven, als de familie weer opgeroopt worden. En daar blijft ze alle tijd am dag weer bij aan. Ik vroeg nu een paar kleinigheden, en nadat zij dat een beetje erklärt had, stond zij stil toe. Du zuster ook weten, dat schijnt van mijn familie wel haar, dat du komen zult. Ik had ihre familie nog niemals getroffen, also wie ik twijfelig, wat ze erklärt. Ik geloof ik zie ook een beetje, du weet, een beetje triestig was met van mijn geloven vertalen. Deze vrouw had het beste gemeend, want dat schijnbaar probeerde ihre familie te erreiken. Maar zo als zij dat deed, had hij het erg gerubbeld. Met wat zij te mij zei, hield zich dat zo, zij wist al waarom. Zo te zeggen, maar dit probleem passiert veel te veel meer. We waren veelmaal zo begeisterd over ons verhältnis met Jezus, dat we vergeten dat van een andere persoon er onzicht te zijn. We willen unbedingt hebben, dat onze vrienden en familie zullen in eeuwigheid im Himmel zijn. Zo we kunnen en schuwen, puksen en controleren, indem we proberen naar Christus te brengen. Maar dat treedt dan bloos nog ganz weg. Nog meer schijnt dat zo, wie de ene spraak, wat de andere niet verstaan kan. Zo'n Wiederbrücke aus zum Beispiel Gerechtigkeit, Genur, Radung oder von das Blut von das Lamm vertalen, sind gut, wenn wir zu anderen Gläubigen vertalen, die diese Wert verstehen. Aber die Wert hier sich nur eine fremde Sprache verzonnen, die nicht in het Joik abgewassen sind. Nicht bloß bringt so als dit Rede en vielleicht im Twijfel, aber het kann ihnen sogar maken Respekt, weil, wenn sie nicht verstehen, was geredet wird. Ich weiß nicht mehr, wo zij deze vroegere familie weer weggedaan worden. Also zei ik wil aan bezieken. Maar ik merk dat klaar, dat wanneer die familie mij daar niet wil, wil ik dat respect en verlaten doen. Later den dag putte ik aan de hospitalstoel daar aan en ik begin die vroegere broeder door. Net erna een grote groep van die familie weer aan de stoel verzameld en zo schwind als zij mij en de zou veranderde gezichten. Zij wisten wie ik weer. En ik kan zijn dat ik leichte dat niet, dat ik daar weer. Ik wees grote respect voor ihre weidou en bood aan voets ook te verlaten, want dat weer wat zij wil. Ik erklär ook dat zuster mij gevraagd had te komen, en dan vroeg ik, wil je dat in dan zijn wanneer ik een 30 seconden gebed deed met je top? Mijn trouw had je het maat durch die weer durchgekomen zijn en wie gezegd war de weg, en zij krauwde mij aan. Als ik nu den Futter ging, die besinningslos op een bad lig, zag ik tekens dat de dood weer dichtbij. Ik had het in mijn arbeid al veel maal gezien. Blijven lappen, en rachelen bij hem loftholen, een stierntje op zijn papier wijs, we zullen hem niet proberen terug te brengen, wanneer hij met eenmaal starf. Ik leed mijn hand op arm en bed. Zijn de smaan voor. Ik vroeg dat u hem aanscheren was. Help deze familie durch deze zeer zware tijd. Geef hen kracht en vrede. Verhaal deze stof met dien vrede en met dien eenwoord. Mijn gebed werd hard als 30 seconden, zoals ik versproken had, en dan treed ik om, de familie te danken en het weten te laten dat onze tjoik ook weer veranbeden wordt, maar ver ik wat zeggen kan. Zat hij voor, wanneer zij niet dachten dat hij nog eenmaal afwijken wordt, per hij starf, zat hij door gelijk in zijn bad. Met een klare stem zei hij, dit is een man Gottes, ik wil ha, je zal naam horchen. De mielen hangen op, en in deze stoel weer hastig alles ganz stil. Dat brukt al niet gezegd, omdat te weten, maar die familie weer zei ja, überrascht. Weet je wat? Ik wie ook. Durch dit staunende wunder gingen harten op. Tom van Jezus hier. Ik weer de meeste stund met die familie top en deelt met, was zij Jezus en alle leeft. En verantzorgt. Heilige Geest wil des man en zijn familie aanscheren. Want die vrouw wat mij vond, en ook dat beste gemeend had benemen meeste der gemaakt voor wat Heilige Geest hier doen wil. Maar als ik met Heilige Geest opschaft, zum zien met leid, lijf en aanom, op een respectvolle wijze met te delen, ging de der terug op. De waarheid is, dat er niet weer kon dat je doen hebben wat ik deed. Ik dacht bloos aan, waar die familie zich veilt. Geestlich van de Oorzaken is niet zwaar.
Alles wat je werkelijk doen, braucht erst diese twee dingen. Respect mensen en volg je Heilige Geest zijn leiding. Dat zijn de boodschap drogen. Wanneer ik naar verschillende landen in de wereld reis, traf ik veel meer mensen, wat de geloven proeven met te delen. Du hast hen waarschijnlijk ook al gezien. Mensen op een gas eiken die doorschreeuwen, dat wel ding komt. Oder ze predigen een andere soort van, draai die aan maar de worst naar de hel gaan. Zo'n soort boodschaften. Oder vielleicht werdet du durch eine Stadt voll Menschen jings, sagst du wem, die du auf Papiere uitteilt. Du kannst sein, mit wo Menschen und diese Christen checken, dass ihre Weg nicht wirklich schaffen. Viele von diesen gutmeinenden Evangelisten, wenn sie auch ihr Bestes tun, tun eigentlich schon nicht gut. Sie sind stecken geblieben in diese alte, faste Weg, was bloß einfach nicht schaffen. Dit sind vielleicht gute Menschen, wat all dat rechte meinen. Aber wenn dat kommt bei der Glaube mitteilen, dann deed uns geen Einstellung mehr Mensch weichschuwen als non-tragen. Dat is nicht, dat Menschen geen ihre Botschaft sind. Wenn dat der rechte Weg mitgedeelt wordt, ist dat nicht eine scheinere Botschaft als die Nachricht von Christus. Wie als Christus in een Unfall je moeten bloß den Weg ändern, wo wir die mitteilen. In andere Worten, dat is nicht die Botschaft. Dat sind die Boodschapdrager. Aber die gute Nachricht ist, dat wir können onze Weg ändern. En mensen worden dadurch wel Jesus kennen. Dat is wat het geestlich van ons leven zo schijn maakt. Wenn du bleibst beim Horchen, wat Heilige Geest dir sagt, wat hij der en mensen ihre levens nahen opmaakt. Krijg hier, krijg nu. En er steht doelranend dat er verdommend zijn, wat de gute Nachricht met wem mitteilen zo natural vanzelfs als eine Stufen aanstoppen zijn. Wenn du dat geestlich van de oudste leven leefst, magst du dir der opten wat Heilige Geest durch die doen kan. En hier is een rood. Dat is weit meer als wat du dir jemals voorgesteld hast. Äwasat 3:20. De eerste stap is immer mit Respekt ontvangen. Dit is wirklich de sleutel van de oudste zijn. Dat is nicht ein Rezept, wo nur je gaan moet. Dat meint bloß, nur Heilige Geest horchen an den Moment. Von der Oorszene meint nicht, eine weiße Sorte Kledie oder Musik annehmen. Von der Oorszene können sogar ganz verschieden Leute von einmal bei der nächsten Mal, da nur wo die Umstände sind. Oder in Afghanistan von der Oorsch ist in Kanada nicht von der Oorsch. Was 20 Jahre trägt von der Oorsch wir, ist von der Oor, nicht von der Oorsch. Von der Oorszene brugt, dat du die an andere Menschen ihre Loewen aanlaatst. En die dan op zo'n weg benemst, wat het maakt angenomen, verstonen en makkelijk veel. Der Apostel Paulus verstond dit fijn, want hij met Juden weer, respect hij de Jüdische Tradition, aber wenn hij Raum Griechen weer, dan schickt hij zich te Ehrengewohnheiten. Dat meint nicht, dat hij hechelt, en hij zal het bestimmt ook nicht zijn Glaube aan je voor. Hij ändert bloß zijn weg van dingen doen. Zum anderen möglich machen, hij mög met de Kultur met, indem hij alle dingen te alle mensen wordt. 1 Korinther 9:22. Van de Oorszene heeft met te doen met de excessum zijn ogen naar de wereld checken. En Heilige Geest helpt die dit erfolgreich te doen. Wanneer du dat zoals dit is, kan hij durch die schaffen. En dat is beides. Zij je onreend en dat maakt hem ook demutig. Du kannst hem vertrouwen en hem laten durch die schaffen. Om dat doen wat hij proeft te doen. Maak wiet op. Een dag ontmoette ik de deur bij mijn thuis en daar begon ik een man met een grove uitzicht. Hij had langere haar en een donkere bril op en zijn arms waren vol tattoos. Aan zijn arbeidskleider ober kon ik zijn, hij bracht mir een pakket. Aber zijn dalet gezicht moet mij leven, hij would mij leven geslagen hebben, als te mij te vertalen. Hij geeft mij dat pakket en als ik daarvoor een geschreven had, speer ik sterk dat wat dieper dan zijn leven aanging. Een woord kwam mij am zin. Zelfsmoord. Ik had het schon geleerd, wanneer Heilige Geest mij wat proeft te zeggen, aber ik ga immer voorzichtig ver weg. Dat laatste wat ik doen wil is klaar zeggen dat ik wat van God gehoord heb en dan laat uit te vinden dat ik ganz aardig zie. Also, wanneer ik leef dat ik van Heilige Geest gehoord heb, zei ik dat op zo'n weg die mensen weten laat dat ik ook aardig zijn.
Aber met dis starklotende Mensch had ik geen idee wo dat na uit te brengen, dat ik dacht dat hij zichzelf spoed wilde leven nemen. Aber wie ik niet geleerd had Heilige Geest te vertrouwen, wanneer hij mij zaken wies, nam ik de chance en zei einfach, Mensch, doe dat niet. Wat? zei hij verblijft. Doe dat plus niet, antwoordde ik. Hij zei een paar woorden wat ik hier niet nu zei was, en vroeg me waar van wat ik reed. Ditmaal wordt hij een beetje al. Ik zei ruhig terug, doe die niet het leven nemen. Zijn aangezicht verandert zich hastig van eerlijk naar verschrokken en hij stond daar ganz stil. Ik wist niet wat het nächste passeren wird. Ik geloof niet dat ik weer aardig was, aber ik wonder als hij bloos wegstormen wird, mij vochtig nanen wird en nummers geven wird, oder sogar gewaltsam worden wird. En hij steht, checkt hij zich schwin ram, zum zeker maken dat keiner checkt, en dan fuschelt hij, ik wil dat vandaag naar de arbeid doen. Wo wist du dat? Ik zie een Christ, vielleicht nicht so als du Eier angetroffen hast, aber ich gehe Jesus hängen an. Nochmal, wenn ich Menschen traf, zu wem Gott prüft zu reden, ist hij mij ding. Nochmal krieg ich dort arg, aber dat zit so, als wenn ich dort vandaag reich geheerd ha. Hij weer ganz verblijft, en dat diert aan een paar minuten te verstaan wat ik gezegd had. Als hij endlich reden kon, zei hij, glaubst du wirklich, dat Gott je genoeg aan mij dram, om die dat te zeggen? Ik kon zijn hart weer wijd op, also ik lood hem aan met mij toe naar te komen te middag. We hadden een wondervolle ingehouding, over hoe zij Jezus am leeft, krijgt zoals hij is. Maar wie onze maaltijd uit had hij zijn leven naar Jezus gegeven. Dat passiert nou natuurlijk. We hielden geen engel wat Halleluja zongen. Ik kreeg niet geestliche Heinigheid en ik bunk niet den Geest van Selbstmord en dreef niet bij zijn Geest aan Jezus zijn Namen weg. Ik bruk niet een Bibelvers opzij oder erkläre wo de drache in de Bibel aanpast oder een diepe theologische ingehouding. Nee, Heilige Geest mukt niet der op en de smaan zijn hart aan. En alles wat ik deed, weer zijn leiding nou vallen. Ik deelde een zeer einfache boodschap met. Jezus leeft die. En irgendwer, wer Jezus chant, kan dat hij doen. Heilige Geest is fähig, door alle weg te leiden, ohne einige Aufmerksamkeit op die te lenken. Dat zegt nog niet in de Bibel, dat du moet die Frauen benemen, om van Heilige Geest geleid te worden. Wirklich, wat Paulus aan dit thema schrijft, wies dat de eerste Christen wat zich Frauen benemen, wanneer zij zeiden dat zij van Heilige Geest geleid worden, deden zich wirklich am zich no. Zij deden niet Christus no. 1. Korinther 1, 10-13. Krijgt ze dan vele Gläubige vandaag zoals andere Gläubige. En er steht zoals Jezus. We doen andere mensen erweren werken no, wanneer we ons zullen naar Jezus richten. Dat geestlich vandaagse leven heeft met te doen met die diepe feil voor Jezus op een culturele, aangename weg te bewijzen. Wanneer dat is, wat zich dat nou naturaal feilen te de mensen. En dat wordt het naar Jezus strijken. Vandaag zijn maakt hij daar op, door wat Heilige Geest durch die doen wil. Als ik im hospital weer, vermoed ik de familie niet, voor niet geloven haar en zei niet, als een man Gottes ha ik dat recht, door te beden waar ik wil. En er steht dort, red ik op een geweldige, respectvolle weg, zodat zij metfeilen kunnen met wat ik zeg. Ik überleed me de omstanden, de omgeving, en je feilen, per ik nanjien kan de stof. Niets kan alle vandaag zijn, als nur de omstanden nu zich recht te benemen, en wat er dan passiert, weer bedrijfelijk. Als die wat mij een pakket bracht en mijn deur aanklappert, vond ik niet aan uitmuts te reden en te zeggen, zo zegt de Heer. En ik zei niet dat dat aardig is, zoals de soort in de vergangenheid gebruikt is worden. Aber vandaag zullen we zo reden en ons zo benemen, dat het bij onze cultuur bijpast, zodat Heilige Geest vrij kan zijn kracht en jeder omstand los te laten. Heilige Geest vraagt ons niet, al ons invloed op mensen op te geven, om van hem geleid worden en kracht te krijgen. Hij wil den invloed gebruiken, niet den vernichten. Hij vraagt dat we ware geestlich vandaag zijn, om zo met hem toepgehakt zijn, dat we toegang hebben te zijn kracht, aber ook op een weg wat ons laat vandaag zijn, zodat we in de wereld invloed krijgen
de Nachricht von ihm te verspreiden. Wenn Menschen an Christen denken sie nicht an Menschen, wat alle dag in buitenevangelische Kraft en tovertruhe wandelen. Wie het zo als buitenevangelisch Geld en wijsheid komen en vielleicht nicht im Sinn. Menschen drehen sich nicht naar de Bibel für praktische Antworten für die Probleme, wat sie haben. En wenn sie an Kirche denken, stellen sie sich nicht eine levende, schöne Stadt voll von Leben vor. De beste Stadt im Wasser, in gute Verhältnisse te bouwen. Dat Christentum soll dat ganz kraftvollste, aantrekkendste Ding op deze eerd zijn. En daar staat, wenn so Menschen an das Christentum denken, zijn sie bloß Religion mit Rechten, Verdammung en laadje oude langweilige Tradition. Entweder dort oder sie stellen sich die Hollywood-Verspielung vor. Zo'n benehmen als zij christliche TV zijn ha. Taub met Wunder, wat sie sich sicher sind, die worden geplant verspielt. Dat Christentum soll das ganz kraftvollste, aantrekkendste Ding op deze eerd zijn. Wenn wir jemals hopen die Ansicht darüber für die normale Person om te ändern, dann moet wir onze Weg davon ganz ändern. Wenn Menschen das nicht gleichen, was sie sein, wenn sie uns sein, dann würden sie wel irgendwas mit Jesus zu tun haben. Sie moeten eerst dat wählen, was wir haben, damit sie erkennen, dass Jesus haft die Antwort naar was sie sagen. Ich hoop de kost van deze Beispiel zu leren en wat voeten, wat mij vele jaren deed te verstaan. Eine waarheid die mijn leven en mijn tjijk voor immer verandert, held je juist als vandaag. Hij wordt die leid op zo'n weg met mensen om te gaan, wat voor die ganz natural is. En wanneer du durch die op de deur stopst, dan worden levens veranderd.